En leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe vlog van mij hier op It's Utrecht, de enige echte natuurlijk. Het is weer weekend en ja, we gaan dit weekend gaan we één kermis doen. Eén kermis en dat is de kermis in Park Hilaria in Eindhoven. Een van de mooiste kermissen van vorig jaar. De allerbeste van vorig jaar eigenlijk, kan ik wel zeggen. Vorig jaar stond hij op nummer 1. Dus ik... ja, de spanningen zijn hoog gestegen. Zou Park Hilaria Antwerpen ook van zijn troon kunnen stoten? En ja, gaat Park Hilaria dit jaar ook weer over Antwerpen heen? Antwerpen was tot nu toe de allermooiste kermis die ik dit jaar gedaan heb. Het is een hele kluif, is het. Maar we gaan het zien. Ja, persoonlijk denk ik, nou, ik weet nog niet of dat, ja, ik weet nog niet of dat Eindhoven Antwerpen kan overtreffen. Maar ja, de corona is voorbij. Vorig jaar was Park Hilaria nog beperkt vanwege de coronaregels. Ik heb filmpjes gekeken. Park Hilaria is er nu dit jaar op volle oorlogsterkte. Dat betekent dat er geen beperkingen zijn. Alles mag. En ja, ik ben reuze benieuwd in ieder geval. Ik ben echt reuze benieuwd. We gaan het vanzelf gaan we het zien. En we hebben dit jaar hebben we eigenlijk ook ja, de kermissen met ja, de kermissen met speciaalheden. Vorig jaar hadden we in Roosendaal hadden we De familie Hollanden natuurlijk, Angela, Ricardo en Justin. Dit jaar hebben wij andere verrassingen als het op kermisvlogs aankomt. We hebben natuurlijk Antwerpen, hebben we Ramon mee gehad. We hebben de Tilburgse kermis gedaan, we hebben de Udense kermis gedaan. En dat was ook met Ramon. Nou, jullie weten het, Ramon ja, die ging bijna nooit zo echt heel erg vaak mee naar kermissen. Dus dat, ja, dat was wel eventjes een debuut van Ramon om ja, mee te gaan naar de kermissen en mede de vlog op te nemen op de kermissen. Maar ik kan je nu al zeggen dat dit jaar dat niet het enige debuut is. Vandaag, want deze vlog is al vandaag opgenomen, komt er weer een nieuw debuut. En dat debuut is Robbie. Robbie van GTA. Die gaat mee naar Eindhoven. Dus we hebben weer een debuut hebben we op de kermissen. Op de kermislos. Dus ja, ik ben reuze benieuwd wat Rob ervan vindt. Hoe hij het vindt. Dat hij het leuk vindt. Ik ben reuze benieuwd. En ja, Rob die gaat dus zijn afwachting maken op de kermis. Voor mij is dit de allereerste keer dat hij ja, dit is de allereerste keer dat hij meegaat met ons naar de kermis. Hij is natuurlijk wel eens naar kermis geweest. Het zal best wel, maar ja, een debuut weer op mijn kanaal. Ja, Joost die is al een hele tijd niet meer in de vlogs geweest. ja, ik heb een goed gesprek van de week met hem gehad. En er zijn wat probleempjes. Niet met mij, maar er zijn wat problemen met Joost. Daarom is hij dit jaar niet zo vaak. Ik wil alleen het enige wat ik wil zeggen erover. Dat is ja, dat ik Joost heel veel beterschap wil wensen. En ik hoop dat het allemaal snel opgelost is. En ik hoop dat het ja, ja, beterschap, dat is eigenlijk ook wel weer een beetje raar woord. Maar ja, ik wil hem gewoon heel veel sterkte toewensen met de aankomende tijd. Het is geen makkelijke periode momenteel voor Joost. Dus bij deze, dus ja, beterschap, in ieder geval sterkte voor Joost. En ik hoop dat hij weer zo snel mogelijk weer mee kan naar de kermissen. Dus dat is eigenlijk een beetje alles wat ik wil zeggen. Het is gelukkig weer weekend. Het is zaterdag al. Ik ga vanavond naar de kermis toe. Ik moet deze vlog nog even snel editen. Ik moet nog even mijn tas inpakken. Ik moet nog die batterij die ik nu oplaad, ga ik weer opladen. Zodat die weer 100% is. Want ik wil gewoon alle drie de batterijen op volle 100% sterkte hebben. Zodat ik vanavond lekker kan gaan filmen. De video
van Parkularia. Die zal komen, ik denk een maandag of dinsdag. Aanstaande maandag, aanstaande dinsdag. Dan op een van die twee dagen zal de kermisvlog weer komen. En dan gaat het natuurlijk weer in première. Dan kunnen we weer met z'n allen kunnen we weer kijken naar een leuke kermisvlog. Dus ik hoop jullie aanstaande maandag of aanstaande dinsdag weer te zien. Bij een kermispremière weer op mijn kanaal. Dat is altijd heel gezellig. Kan je meedoen. Lekker doe gezellig mee in de chat. Kom massaal en doe gezellig mee allemaal in de chat. Dat is echt heel erg gezellig. Dus dat is eigenlijk een beetje alles wat ik wil vertellen. Ik heb alles eigenlijk verteld. Ik ga hem gelijk neerleggen. Een beetje korte vlog eventjes. Maar aanstaande maandag of aanstaande dinsdag de première. Hierna. Of hiertussen, tussen deze vlog en Parkularia, komt geen vlog meer tussen. Dus maandag of dinsdag, leg er even aan hoe het met editen zit. Of dat het een beetje opschiet. En daar legt het een beetje aan. Als die vlog klaar is, dan komt die avond in première. En dan gaan we het wel zien. In ieder geval wordt het weer een hele leuke vlog. Dus zeker weten kijken op mijn kanaal voor de video van Parkularia in Eindhoven. Een van de mooiste kermissen altijd in Nederland. Samen met Tilburgse. Dus reden genoeg om te kijken, om af te stemmen op It's Ultrax. Ik bedank jullie allemaal voor het kijken. Ik zou zeggen, jongens, vonden jullie deze vlog leuk? Doe de duimpje de lucht in, abonneer op mijn kanaal. Druk op belletje, dan worden jullie op de hoogte gehouden als er weer een nieuw video of livestream is. En ik spreek jullie zo snel mogelijk bij de kermisvlog in Parkularia in Eindhoven. Jongens, groetjes van deze kant. Tot de volgende. Bye bye. Hoi.